Je moet de puntjes op de i blijven zetten. Als je de puntjes op de i blijft zetten, dan weet je in ieder geval dat je alles binnen je macht hebt gedaan om tot een goed resultaat te komen. De hop is al voor meer dan 100 jaar in Nederland verdwenen. Dus in het buitenland was de concurrentie hoog. Ook waar daar waarschijnlijk de productiekosten laag, zijn de boeren hier dan mee gestopt. Omdat er vanuit Gulpen de vraag kwam om dat weer te herintroduceren. Om zo op die manier een streekproduct te kunnen maken, zijn wij gezamenlijk met Gulpen weer begonnen met hop. Ja, mijn vader moest eigenlijk het wiel opnieuw uitvinden. Uiteindelijk is die 4 hectare hop uitgegroeid. Omdat dat eigenlijk vanaf het begin af aan redelijk goed heeft gegaan. De tweede zondag van september dan is eigenlijk standaard, dan is de hopoogst. Dus je kunt dan de Gulpener zien als één grote familie, het hele personeel en alles. Ze zullen er allemaal voor moeten gaan. Het is een kleine brouwerij. Die valt en staat natuurlijk ook met de drijfkracht van hun eigen mensen. Ja, trots. Hè. Je kunt toch laten zien wat je gepresteerd hebt. Dat is wel leuk. Het is soms best moeilijk in natte jaren, maar het lukt tot nu toe vrij goed. Als het uiteindelijke product voldoet aan de verwachtingen of van goede kwaliteit is, want daar draait het natuurlijk om, dan heb je een echt voldaan gevoel.